Ik heb een idee. Ik heb een idee. Ik heb een idee. Ik heb een idee over waar ik naartoe wil. Waar ik wil zijn over 2, 5, 30 jaar. Ik heb een idee over wat ik wil. Wat ik kan. Hoe ik wil leven. En wie ik wil zijn. Ik heb een idee over geld. Over geluk. En hoe ik dat kan bereiken. En daarom heb je een bank nodig. En een bank nodig met ideeën. En niet alleen over geld of geld. En nog meer geld. Maar juist ook met ideeën. Ideeën die ons verder brengen. En onze kinderen. En onze kleinkinderen. Bank met ideeën. Het idee om samen te werken bijvoorbeeld. Waardoor je meer voor elkaar krijgt. Voor mij? Voor mij. Voor iedereen. Die bank. Dat ben ik. En ik. En ik. En ik. Want wij zijn samen de bank. Dat is de gedachte. Dat is het idee. De Rabobank is een bank met ideeën. Ons oudste idee is ook onze visie op de toekomst. Het idee dat we samen de bank zijn, zodat iedereen verder komt. Rabobank, een bank met ideeën. Dag dames en heren, van harte welkom bij Venray in bedrijf op locatie. In dit programma gaan wij een kijkje nemen op locatie achter de schermen van één of meerdere Venrayse bedrijven. Vandaag zijn we te gast bij Car Wellness op de Maceeseweg hier in Venray. Gaat u met me mee? Car Wellness, een echte wellness ook voor je voertuig. Dat bestaat uit twee onderdelen, die reiniging, zowel de car wash als de car cleaning. Pascal, een vraag aan jou. Jij bent de eigenaar hier van dit bedrijf. Sinds wanneer is dit bedrijf hier gevestigd? We hebben onze deuren geopend op 1 april jongstleden van dit jaar dus. Ja, waarom Venray? Ja, waarom Venray? Dit soort concepten waren nog niet uitgerold in Venray. En we kregen de mogelijkheid om op deze locatie te ontwikkelen. En het potentie was aanwezig naar aanleiding van ons eigen marktonderzoek. En hebben we uiteindelijk gekozen voor Venray. Want ik neem aan dat je eerst inderdaad echt onderzoek hebt gedaan naar de juiste locatie voor zo'n bedrijf. Ja, absoluut. En uiteindelijk ben je hier terechtgekomen. Ja, wij hebben inderdaad hier in een omtrek van 5 kilometer gekeken naar de concurrentie die aanwezig was. Welke concepten er nog meer waren hier. En natuurlijk het aantal auto's die hier in de omgeving rondrijden. En daarmee zeg maar een begroting opgesteld of het een haalbare kaart was. En dat was het geval. En je hebt het over concurrentie, maar wat maakt jouw concept zo uniek ten opzichte van de andere bedrijven? Ja, nou, het unieke van dit concept is dat het eigenlijk bestaat uit een tweetal afdelingen. We hebben natuurlijk een productiefabriek op het gebied van car wash, dus het autowassen. En daarnaast aansluitend hebben wij een afdeling car cleaning, waar we dus zeg maar, de auto's van binnen en van buiten reinigen, reconditioneren. En daarnaast hebben we nog een combinatie van zowel de car wash als de car cleaning, het zogenaamde VIP-behandeling. En dat maakt het in totaliteit uniek voor deze regio. Jij zegt VIP-behandeling, dat versta ik goed. VIP-behandeling. Oké, en als je dan zo'n VIP-behandeling ondergaat, althans niet wij, maar het voertuig natuurlijk. Ja. Wat kan de klant dan intussen doen? De klant kan in de tussentijd plaatsnemen in onze ontvangstruimte. Wij hebben hier een ontvangstruimte waar de zakelijke klant of ook de particulier gewoon kan doorwerken. We bieden een gratis kopje koffie aan. De lectuur is uiteraard aanwezig en de wekelijkse PLMA's ligt klaar voor de klant om zo op de hoogte te blijven van het laatste nieuws. Dus we kunnen hier gewoon doorgaan met ons werk, laptopje erbij en in de tussentijd wordt de auto spik en span gemaakt. Complete wellness. We staan hier in een wasstraat die maar liefst 45 meter lang is. Pascal, je hoort heel vaak van mensen dat ze zeggen van nou ja, mijn auto gaat niet door de wasstraat in verband met de krassen. Is dat überhaupt tegenwoordig nog van toepassing? Nou Gladys, dat is absoluut niet meer van toepassing. De ontwikkeling van deze borstels die gaan zo ver dat ze absoluut geen krassen veroorzaken, zelfs een bepaalde poetsfunctie hebben gekregen. Het zijn Softec borstels. Dat wil zeggen dus dat het hele zachte rubbermateriaal is en absoluut krasvrij. En wat voor soort producten worden hier gebruikt? Heeft dat ook iets met het milieu of het chemisch, niet chemisch te maken? Ja, wij zetten de chemieproducten in van Dr. Stucker. Een van de bekendste en beste wasstraatproducten. Ze zijn 100% biologisch afbreekbaar. Dus ja, milieubewust absoluut.
Pascal, we staan hier bij de doe-het-zelf wasboxen. Ik heb altijd het idee als mensen hun auto wassen dat dat thuis op de oprit gebeurt. Maar mensen kunnen hier ook zelf hun auto wassen, toch? Ja, dat klopt inderdaad. Gladys, 30% van de autobezitters wast nog steeds hun auto zelf. Veel mensen doen dat nog thuis op de oprit. Maar er zijn ook heel veel mensen die naar dit soort locaties komen om een auto hier in de doe-het-zelf wasboxen te reinigen. En deze wasbox waar we nu voor staan, die is iets hoger, zie ik, als de rest? Dat is wasbox nummer 4, die is iets hoger. Ja. Die is geschikt voor hogere voertuigen. Denk ook aan campers, caravans, vrachtwagens. Die doelgroep kan daar zeg maar hun auto's wassen. Wasplaats 4 is voorzien van een bordes. Dat wil zeggen dat mensen het trappetje op kunnen lopen en op een verhoogde bordes staan. En de zwaaiarm is verhoogd, zodat je ook zeg maar, de bovenkant van het voertuig kunt reinigen. Oké, dan is dit het ene gedeelte. Je had het zojuist nog over het VIP-gedeelte, Ja. waar we net voor stonden. Breng- en haalservice is misschien wel heel ver gezocht hoor, maar is dat ook een optie? Ja, wij hebben inderdaad voor de mensen en voor de bedrijven een mogelijkheid om auto's op te komen halen. Dus dan halen wij de auto's letterlijk gewoon Dus je doet- aan huis op. Ja, voor particulieren doe je hem en bedrijven. Particulieren en bedrijven. Ja. En vervolgens wordt de auto hier gewassen. Of alleen wasstraat of wasstraat plus de binnenkant, dus de interieurbehandeling. En we leveren de auto netjes gewassen thuis weer terug. Dus in principe hoef je de deur niet uit. In principe hoeft de deur niet meer uit. We zien hier op de achtergrond een politiewagen. Komen jullie hier nou vaak in de carwash? Wij komen hier met al onze auto's 4 dagen om de 4 weken komen we hier. En met al jullie auto's, over hoeveel auto's hebben we het dan? Nou, ik ben werkzaam bij de BE Horst en de BE Venray. Van Horst weet ik dat wij 5 auto's hebben, opvallende en onopvallende. En Venray, dat zijn er iets meer, ik denk een stuk of 10. Want het is belangrijk voor een politieauto om goed zichtbaar te blijven. Het is heel belangrijk dat de auto's er goed op staan, mooi schoon zijn voor de buitenwereld. Ja, de mensen zien toch die auto's regelmatig rijden. Maar ja, ook de auto's worden door een hele hoop verschillende collega's bestuurd. Ja, en het is toch wel prettig werken als ze dan in een fatsoenlijk goed gereinigde auto komen te rijden. En wat ook heel erg belangrijk is, dat is dat ze goed schoon blijven. Gewoon voor de levensduur van de auto's. Ja, En dat bereik je hier? Dat bereiken wij hier op en top. Want Ja. hier wordt hij dus echt grondig gereinigd. We staan hier in de car cleaning. Kan je me iets vertellen over het cleanen van een auto, wat daar allemaal bij komt kijken? Jazeker. Ja, dit is inderdaad de ruimte waar wij auto's reconditioneren. En wij verzorgen voor verschillende autobedrijven de afleverklaar behandelingen. Dat wil zeggen dat als een autobedrijf de auto verkocht heeft, maken wij hem volledig afleverklaar. Zo doen we dat ook voor particulieren, maar ook voor bedrijven, waar we gebruikte auto's weer zo goed als in nieuwe staat oppoetsen. Er zijn natuurlijk ook mogelijkheden om alleen de binnenkant, de interieurbehandeling of reiniging te krijgen, maar ook alleen de buitenkant, de exterieur. Waarbij we bijvoorbeeld ook polijsten, waxbehandelingen geven. En uiteraard ja, de combinatie, hè? Dus de showroom klaarbehandeling. Hey, dan heb ik, we hadden het straks nog even over de zogenaamde VIP. Wat houdt dat dan precies in? Nou, de VIP-behandeling houdt in, dat is een combinatie van car wash en car cleaning. Nou, de klant krijgt in de wasstraat de Supreme behandeling, dus zeg maar de uitgebreidste wasbehandeling. Vervolgens rijdt hij rechtsom om het gebouw en kiest hij een van deze 4 units, van deze rolpoorten. We werken met een stoplichttechniek, dus waar het stoplicht op groen staat, kan de klant naar binnen rijden. En daar doen we een interieurbehandeling van een kleine 20 minuten. Waar we de automaten zuiver maken, de auto volledig uitzuigen, dashboardbehandeling, raampjes en de sponningen schoonmaken. En ja, dat is, terwijl je wacht, wordt de auto van binnen naar buiten schoongemaakt. Jij wilde daar ook iets omheen. Je hebt een soort nieuwtje eigenlijk voor ons. Zou je daar iets over kunnen vertellen? Ja, ik heb inderdaad besloten om Venray te laten kennismaken met deze VIP-behandeling. Dus de behandeling van binnen en buiten schoon terwijl u wacht.
Ik wil dat tot 30 oktober ook aanbieden voor €25 compleet. In plaats van €35. En je hebt mij straks verteld dat er ook regelmatig acties hier van toepassing zijn. Klopt. Is er op dit moment iets actueels wat we zouden kunnen vernoemen? Ja, op dit moment hebben wij de topwasactie. Dat is dus de topbehandeling die normaal gesproken €9,95 kost. Die hebben we nu in de aanbieding tot 30 oktober voor €4,95. En wat is topwash? De topbehandeling, dat wil zeggen dat alles gedaan wordt behalve het polishprogramma. Dus het ene laatste uitgebreide programma. En dus tot eind oktober is die actueel in principe? Ja, tot 30 oktober. Dit is de actief schuim. Actief schuim heeft als functie om nog een keer de laatste vuilresten los te weken. Heel actief, zie ik. Absoluut. Nou, hij heeft ook een bepaalde inwerktijd nodig. Daarom is de lengte van de straat ook essentieel en belangrijk. Hoe langer een straat, hoe beter dat een product kan inwerken. Aan de zijkant is de dorpelreiniging. Er zijn speciale borstels die nu zeg maar de dorpel schoonmaken. En zoals jullie horen is nu de hoge druk rondom begonnen. Dat is nog een keer een extra functie om de auto echt nog een keer schoon te spuiten. Ook zeg maar de actief schuim en het vuil nog een keer er vanaf te halen. En vervolgens komen we nu in het borstelstation. We hebben 4 aan weerskanten twee hoge borstels. Zijn dat die rubberen borstels waar jij dat zijn die flexibele borstels. Ja. En daar tevens zit daar shampoo bij. Dus de auto wordt met 2 hoge borstels gewassen. Op dit moment komen we bij de dakborstel uit. Nou, de dakborstel neemt de motorkap en vervolgens uiteraard ook het dak. Ja. Hier wordt de auto nog een keer afgespoten met water. En vervolgens wordt de polish op de auto aangebracht. En de 3 borstels, dus de 2 zijborstels en de dakborstel, wrijft nu de polish in de lak van de auto. Nu wordt de auto voorzien van water met drooghulp. Nou, drooghulp heeft als functie dat de grote waterdruppels zometeen door de droger gespitst worden in kleinere waterdruppels. Om er zo voor te zorgen dat de auto natuurlijk in een bepaalde tijd droog geblazen wordt. Dat zie je ook gebeuren, hè? Ja, dat zie je ook gebeuren hier. Ja, inderdaad. En dat zijn allemaal chemieproducten om ervoor te zorgen dat je in deze tijd de auto gewoon zo optimaal droog krijgt. En deze laatste? En deze laatste rode borstels zijn nog een keer de textielborstels waarmee we de auto extra droog maken. Dus de allerlaatste autodruppels worden hier door van de auto verwijderd. En als het lampje groen is, mogen we... Ik zeg, een kind kan de was doen. Nou Pascal, ik wil jou bedanken voor jouw gastvrijheid. Ik heb hier heel veel gezien, heel veel geleerd, echt achter de schermen. Dank je wel daarvoor. Wilt u zelf partner worden van Pelemaas TV of iets meer wil weten over een van onze programma's? Neem dan contact op met de redactie. Dank je wel voor het kijken en graag tot de volgende keer bij Venray in Bedrijf op locatie. Ik heb een idee. Ik heb een idee. Ik heb een idee. Ik heb een idee over waar ik naartoe wil. Waar ik wil zijn over 2, 5, 30 jaar. Ik heb een idee over wat ik wil. Wat ik kan. Hoe ik wil leven. En wie ik wil zijn. Ik heb een idee over geld. Over geluk. En hoe ik dat kan bereiken. En daarom heb je een bank nodig. En een bank nodig met ideeën.
En niet alleen over geld of geld. En nog meer geld? Maar juist ook met ideeën. Ideeën die ons verder brengen. En onze kinderen. En onze kleinkinderen. Bank met ideeën. Het idee om samen te werken bijvoorbeeld. Waardoor je meer voor elkaar krijgt. Voor mij? Voor mij. Voor iedereen. Die bank. Dat ben ik. En ik. En ik. En ik. Want wij zijn samen de bank. Dat is de gedachte. Dat is het idee. De Rabobank is een bank met ideeën. Ons oudste idee is ook onze visie op de toekomst. Het idee dat we samen de bank zijn, zodat iedereen verder komt. Rabobank, een bank met ideeën.